Nou, en nu iets heel anders. Jij was ook fan, hè? Ik ben ook al fan. Ja, want ze waren hier al een keer in de studio. Ja, ze zijn geweldig. Jij gaat het over fractals hebben, zei jij. Ja, nou ja, je weet inmiddels wel dat mijn hoofd een beetje rare combinaties is niet maakt. Erg. Is niet erg. Nee, en dan ben je wel aan gewend, hè? Ja. Nee, ik zag laatst een, ik weet niet waar ik het tegenkwam, een heel erg een documentaire over fractals. En de mensen die dat ontdekt hebben, wiskundigen hebben dat ontdekt. En wat het eigenlijk is een patroon dat zichzelf kopieert, maar dat je eigenlijk in de herhaling maakt het niet uit waar je het bekijkt. Dus een spiraal is een goede, maar varens in de natuur ook, hebben dat. Ja, precies. En je kunt dat ook wiskundig benaderen. En nou, ik vind dat wel leuk. Ik hou ook van een jointje op zijn tijd. Dus dan snap je dat dan eigenlijk. Dan krijg je dat ook in je hoofd. Nou, want ik ken dit bijvoorbeeld. Dan kun je nou niet zien of dit nou de sterrenstelsel is of de hersenen. Ja. De zenuwbanen in de hersenen. Dus eigenlijk komen de patronen constant in elkaar weer terug. En dat vind ik een fantastisch mooi idee. Hè? Dat... Maar ik zie nu Daniel Loos. Ja, want die man... nou, zo zit het dus... Ik ken al jarenlang het liedje Het giet zoals het giet. En ik vind het altijd een prachtig liedje, vroeger al. Maar daar zit het zinnetje, een stukje van een bloemkool is ook weer een bloemkooltje op zich. Ja. En dat is namelijk zo, als je dat goed bekijkt. En dat heeft hij dus als een soort wiskundige al lang bekeken en beschreven. Want een bloemkool is inderdaad ook een fractaal. En als je daar inzoomt, zie je weer een bloemkooltje. En als je er weer verder inzoomt, is een klein mini-bloemkooltje weer een mini-bloemkooltje. Dus in de natuur komt dat ook vaak voor. En daar gaat het liedje volgens mij een beetje over. En ik vind het sowieso mooi om dat soort dingen een beetje filosofisch te trekken. Nou, Daniel Loos doet dat fantastisch. Yeah. Bijna altijd. Die laat nooit een onderwerp zomaar een onderwerp zijn. Die wil er altijd een soort van nadenkentje van maken. En dat wil je eigenlijk ook. Dat vind ik ook hartstikke mooi. Ja. Dus ik ga dat liedje zingen. Ik zing eigenlijk nooit meer in Nederland, dialect. Want hier zit de tekst. Ja, inderdaad. Jij zingt nooit in dialect. En nu dan in Drenthe. Ja, Drenthe. Na al die jaren Bukkers. Ja. Eigenlijk vertik ik het. Maar ik ben niet zo'n principieel mens. Dus nee, ik vind ook, als ik dan toch zin krijg, dan doe ik het toch gewoon. Vind ik ook. Voor de gelegenheid. En zo is het. Anders wordt het leven alleen maar lachen. En Richard doet met me mee op zak. Dus ja, nou dan geef ik jullie de gelegenheid, jongens. Maak er wat moois van. Als er een wegvalt, komt er ook weer een bij. Als de cirkel rond is, begint er ook een overnij. Het is niet eeuwig mistig en eeuwig helder is het ook niet. Er komt altijd veel geluk voorbij. Nog een bult verdriet, waarom het giet zoals het giet. Oh, ook al denk je soms van niet. Oh, ja, het giet zoals het giet. Daar kun je van op aan, heb er maar verduzie in. Want het giet precies zoals het giet. En wat nu een woestijn is, was misschien vroeger wel een zee. Ting over elke jol, stiekem is het iets en nee. Oh, een stukje van een bloemkool is ook weer een bloemkool die op zee. En hij mag blijven van, komt er wel weer land in zee. Want het giet zoals het giet, oh. Ook al denk je soms van niet. Oh. Ja, het giet zoals het giet, door keu van op aan. Heb de maven te zien, want het giet precies zoals het giet. Soms is het akelig hard, soms is het hartstikke mooi. Zo zit hij in het vrije veld, zo zit hij in een kooi. Bruin en groen en grauw en blauw, en keihard wit en zwart. De bindelkorten woont niet op stiep, God terug naar staan. Want het giet zoals het giet. Ook al denk je soms van niet. Ja, het giet zoals het giet. Door keu van Obama heb de maven te zien. Want het giet precies zoals het giet. Zoals het giet. Ah.
Ah, ook al denk je soms van niet. Ah, ja, het giet zoals het giet. Doe van op aan, heb er maar verdusie in. Want het giet precies zoals het giet. Yeah. Dat is toch wel helemaal leuk. Een leuk liedje van jou. Dat skik nog wel. Ik vind het een mooi nummer. Je hebt een idee. Dankjewel, Richard. Top. Ja, dankjewel allemaal. Dit was Sponk Podium. Tot volgende week.